Cornelis en Rogiers. Dit is de Foute 128. Dames en heren, bij ons in de studio, Paul Simon! Cornelis en Rogiers. Zeg eens meisje, waar ga jij vanavond heen? Zeg eens meisje, ben je zo alleen? Zeg eens meisje, ik heb een idee. Dan, doei. Zeg eens meisje, ik weet hier een leuk café. Zeg eens meisje, echt iets voor ons twee. Zeg eens meisje, ik wil met je mee. Ik wil met je meegaan, voor jou door het vuur gaan, want ik vind je heel erg fijn. Wil je leren kennen, jou is en bewennen, en dat komt uit heel mijn hart. Kom eens niet verlegen, niemand houdt je tegen, daarom vraag ik met een lach. Laten we proberen ons te amuseren elke dag. Zeg eens meisje, waar ga jij vanavond heen? Zeg eens meisje, ben je zo alleen? Zeg eens meisje, ik heb een idee. Doei. Zeg eens meisje, ik weet hier een leuk café. Zeg eens meisje, echt iets voor ons twee. Zeg eens meisje, ik wil met je mee. Doei. Ik wil met je meegaan, voor jou door het vuur gaan, want ik vind je heel erg fijn. Ik wil je leren kennen, jou is fijn bewennen, en dat komt uit heel mijn hart. Kom eens niet verlegen, niemand houdt je tegen, daarom draag ik met een lach. Laten we proberen ons te amuseren elke dag. Paul Stevens, dankjewel. Dit is de Foute 128. Cornelis en Rogiers.